vandaag? Vanaf heden is mijn naam Don Quixote de la Mancha. La Rigolo bestaat al meer dan 10 jaar. En ze hebben eerder grote producties gedaan. In 2009 It's Heel Heven, een grote musical die we 10 keer opgevoerd hebben. En deze musical gaan we nu 4 keer opvoeren in de grote theaters. Zeg maar 4 voorstellingen, hè? Ja. Maar... En dan een enorme investering en dan maar 4. Ja. Dat is toch weinig? Ja, we hebben zowat al 2 jaar, geloof ik, 1,5 jaar aan het werken. En het schrijven ervan, van de hele productie. Dan doe je toch 20? Nou, het geld, hè? Het is duur. Een hele dure voorstelling. Hoe duur? Nou, dan praat u toch wel... €100.000, daar gaat het niet overheen, maar het komt aardig in die buurt. Een optimistisch kloert. Ja, wis. Wij verwachten jong wel weer wat meisjes. Daar gaan we wel vanuit. Volle? Nou, als er een goede 100 komen, dan is dat alweer mooi. Ik op 150 is helemaal mooi. Wat zal dit? Ik zal even soep brengen. Voor waar? Voor de mensen die hier moeten oefenen. Waar ben je? Wat ik vreeg je mooi. Wat zei je? Waar ben je? Ik ben de verteller. Ik denk, ik zal even voor jou het hinder ontmantelen. Dan kan je ook zien hoe mooi Rocinante is. De verteller? Ja, vertel. Ik ben de verteller. Ik zit daar voor die boekenkast. Ja. En ik ben de verbinding van wat hier op het toneel gebeurt met het publiek. Wat was u aan het doen? Ik ben met de planning bezig voor de griem. Ik ben Gerrit en ik steel als de raven. Ben een boef in de ogen der braven. Waar ben je? Ik ben Suus. Suus, in stik of gewoon? Gewoon ben ik Suus. En in het stik ben ik gewoon bij het koor. Aan de rechterkant, bij de eremeester. Het verhaal is dat Don Quixote die zich plotseling vindt dat hij ridder wezen moet. En die shut vanwege zijn gigantisch groot aantal boeken wat hij leest, wordt die man helemaal dwars door alles heen. Hij shut molens aan voor legers en schip voor inderdaad ik voor legers. Hij wordt helemaal de tureluurs van wat er al is shut. Reuzen zijn het! Betoverde! Ah, ik heb nog nooit reuzen gezien! Aha, maar misschien heb je er nog nooit naar gezocht! Don Quixote is iemand die gaat voor zijn dromen. Hij heeft een hele grote droom en hij wil de wereld verbeteren en alle onrecht aan de kant zetten. En daar draait hij soms een beetje in door. Ik werd 80 en toen dacht ik, het wordt meteen ingewikkeld. Dus ik heb een trapje lager genomen. U zou wel mee willen doen? Ja, vandaar dat ik nu ook hier ben. Daar heb ik wel wat een leeftijdsgrens gesteld, want ja, je haal je er net meer in die vrij oud is. Iemand die erin zit en die oud wordt, dat is weer wat anders dan iemand die je erin loeken. Want dan krijg je een beeld van het koor dat je zegt, ja, het is wel een heel oud koor. Ik vind het wel mooi om te doen. Best gewoon, het is helemaal leeg. En dan komt er een grote vrachtwagen en heel is leeg. En dan steert er een paar uur later wat. En dan is het helemaal volbouwd. Iedereen heeft zijn steentje bijgedragen. Ook al zit iemand nu wat meer stil in het koor of die zingt alleen maar mee in het koor. Die heeft wel andere dingen meegeholpen. Die heeft inspiratie geleverd. Die heeft gewerkt aan de kleding, aan de decor, aan alles. Het is gewoon alles bij elkaar. Ik ben danseres van beroep. Ja. Dus professionals doen ook hun best hier? Professionals doen ook hun best hier, ja zeker. Kent u het verhaal natuurlijk van Don Quixote? Ja, zeker. Ja. Zeker. Wat zijn voor u de kippenvel momenten? Als ze halleluja zingen, dat vind ik zo mooi. Halleluja, halleluja, halleluja.
zo, Panza. Jij, bolle buik. Ik kom. Ik kom. De mooiste scène. Dat wij lezen en dat ik zeg, hij is mijn vriend op het eind. Kent ik gewoon de solisten moest je, en dat ben zangers. En je moet, als je jongen, solo jongen, ik acteren kennen. Dat is verschrikkelijk moeilijk. Heerenveen, de première is uitverkocht, 9 november. Maar ook de voorstelling in Theater Sneek in 19 januari is uitverkocht. Dus de mensen kunnen nu alleen nog naar Steenwijk en naar Leeuwarden.